Wion, je wil niet alleen over voetbal praten, breder. Jamie Vaas en Lil Kleine lijken toch uit elkaar te zijn? Ja, ja, even tussendoor. Ik zag dat op de privépagina's, maar het interesseert me niet zoveel dat ik het lees. Nee. Maar als dat meisje wat er als een mooi meisje uitziet bij die klootzak blijft, dan is dat heel dom en naïef natuurlijk. Je laat je als vrouw natuurlijk niet in elkaar meppen door zo'n piepeltje. Nee, je bent geen echte fan, begrijp ik wel. Ja, ik weet helemaal niet wat hij doet. Nou, je hebt nooit kleine jongen genoemd, maar het is Lil Kleine. Maar hij rapt en dan gaat hij met heel veel geld. Nou ja, daar ben ik sowieso niet in geïnteresseerd. Maar ik zie dan wel eens dingetjes van hem in de krant en zo. Dan denk ik, nou, als je een vrouw bent met je volle verstand, dan zet je meteen buiten de deur. Wegwezen. Ja. Ja. Kijk, dat meisje ziet er dusdanig uit. Die kan ook een leuke voetbalanalist krijgen, hoor. Ja, ook op leeftijd bedoel je nog. Ja. Nou, dat zou ik van mezelf niet willen zeggen, hoor. Nee, met zo'n konijnenpootje erbij. Extra aantrekkelijk natuurlijk. Nou ja, allemaal. Dat voegt wel iets toe. Maar je bent toch best wel in conditie. Want dat viel me gisteren op toen wij dus aankwamen lopen. Jij sprong zo over dat perkje heen, hè? Ik had dat niet verwacht op 72 jaar geleden. Zegt jou toch, ik plas nog een volwassen politieagent van zijn motor. Ja, hier, hop, zo over het perkje heen. En het blijkt toch, jij hebt overal verstand van. Dit heb je dus ook alweer gelezen. Je had het wel gevolgd, dus blijkt. Nee, ik lees de kranten, maar dan ga ik niet zo'n pagina lopen en lezen. Dan lees je de koppen en je kijkt naar de foto's en weer die Lil Kleine. Want die nee, André Hazes junior, dat is niet bij te houden, weet je wel. Nee, daar ben je ook niet zo'n fan van. Nou nee, maar is er nou niemand uit zijn omgeving die zegt, nou hou je een maandje bek en je gaat niet met vreemde wijven en niet met dames op een feest dat de dame de slipje op de enkels heeft hangen. Dat soort eenvoudige dingen. Ja. Weet je wel, want die jongen is zijn eigen carrière volledig aan het afbreken. En die hebben we ook wel eens hier gehad. In principe helemaal niet zo'n aardige jongen. Nee. Maar op hol geslagen, hè? Ja, nou, hij heeft nu al 10 dagen... Wij zijn door onze successen toch ook niet op hol geslagen? Nee, we doen altijd heel normaal. Dat vond je leuk, hè? Ja, ja. Ja, en op het moment dat je om je eigen grappen gaat lachen, dan wordt het leuk, hè? Op zo'n avond als deze. De dames hier zijn er klaar voor. Vanavond wordt het nog veel leuker. Moet je maar eens opletten. De dames zijn er klaar voor? Wat is dat nou voor een opmerking? Nou ja, omdat het... Dat kan je toen niet zeggen. Dat vind ik nou... Ik denk dat Arie Boomsma dat een seksistische opmerking. De dames zijn er klaar voor. Ja, nee, dat Johan... Arie, die hangt nou aan de telefoon met alle sponsors. Ja, die gaat ons sponsors kosten, deze opmerking. Ja. Denk je nu al, ja? Weet zeker. Dus, nou ja, dat is ongelooflijk. Dus teringaap kan wel en maar de dames rukkertjes, zijn er klaar voor dat... Die kan weer niet. Nou, sorry dames, bij deze excuus. Nee, joh, gek. Zo, mis niks van de Oranje Zomer. Ga naar veronica-insight.nl.